Echt, denk ik. Hoi, ik ben Jessica. En ik ben Daisy. En wij zijn Koopfrisjiks. En jullie hebben vorige week gezien dat wij een zomerhit hebben opgenomen. In één dag. Door het raampje van de trein razen de boom. Zij heeft echt een hele mooie stem. Yes! Dit is een liedje. Chille beat. Ja, super vet. Love it. En nu is dus voor onze challenge, dat hadden we vorige week namelijk gezegd, wij gaan even kijken of wij hem kunnen pluggen op de radio. Ja, want een zomerhit zoals deze twee moet natuurlijk iedereen horen. Zal ik eens even wat gaan bellen? Ja, ik ook. Ik ga mijn telefoon zoeken. See you in a while. Ik ga even 5 radiostations fixen. Hallo, u spreekt met Daisy van Koopfrisjiks. Ik heb een vraagje. Kak. Hoi, met Jessica van de Koopfrisjiks. Oké, ja, we gaan proberen te regelen. Oké, we kunnen, als we vanavond gaan, naar Q Music. Maar dat moeten we vanavond gaan. Oh, is dit? Kan dat? We moeten Rebecca bellen. Ik moet Floris bellen en okay. Ik wil ook Ruben. Ruben en Laurens moeten er ook bij zijn. En Mira eigenlijk ook. Maar dit is wel echt heel tof, want nu kunnen onze zomerhits gewoon viral gaan. Jullie zien ons zo meteen bij Q Music. Yo, Rebecca! Hey. Hoe leuk dat je er bent en dat ik jou zo snel heb kunnen optrommelen. Hoe amazing is het dat wij vanavond bij Q Music mogen zijn? Ja. Niet normaal, hè? Ik belde haar. Ik zeg al je afspraken af. Jij moest trainen vanavond. Ja, ik moest eigenlijk trainen. Wat doe je voor sport? Waterpolo. Wat denk je dat er gaat gebeuren? Mensen in Nederland gaan jouw track gewoon horen. Ja, best wel eng. Ja. Maar wel ook wel heel vet. Ja. Ja. Hey, oh my god, wat cool dat je er bent. Vind je het vet? Ik sta weer te shaken. Ah, dus, je bent helemaal lekker keer. Slik in pak. Ik ga me helemaal mooi aankleden. Ik heb, vorige keer was natuurlijk mijn hockeykloffie. Ja, ik ben nu even tegenovergesteld. Hello my darlings. We are here. Het is sowieso die lift. Wow. Hallo, check even deze space in de lift. Ben jij hier ooit eerder geweest? Nee. Ik ook niet. Had jij enig idee? Nee, ik heb ook nog nooit zo'n studio... Zo'n humongous studio gezien. Nee. Ruben! Toi. Ruben, Floris en Daisy gaan crazy. Rocken. Hoi, hallo! Heb jij vanavond een avondprogramma? Ja, ik doe straks een nachtprogramma van 12 tot 3. Wow. En in het weekend zit ik s'avonds. En dan in het weekend koken we hier ook vaak met z'n allen of we houden een soort rolstoelgevechten gaan. Yes! Oh echt? Kunnen we dat ook niet even doen? Ja, dat kunnen we wel even doen. Nee. Ik moet hier weg, denk ik. Nee, je staat in de gevaarzone, maar dat is extra leuk. Wow! Ik ben geblesseerd. Wat hier doen? Ja, hier achter ons is gewoon de studio van Q Music. Ja. Hoe vet is dat? Ja, best wel vet. Hoe voel je je? Nou, ja, ik voel het wel. Een beetje zo in mijn buik. Ja. Kai. Kom maar, Kai. Hey. Hoi. Hallo. Hoe is het? Ja, gaat goed. Is het met jou? Top, met mij ook goed. Maar Kai, jij bent gewoon, jij bent nu aan het wachten tot jouw programma gaat beginnen. Ja, klopt. Klopt. Ik ga over een paar minuten de studio in en dan gaan we beginnen allemaal. Dus yes. Het is heel fijn dat jij hier nog even bij ons staat. Ja. Doe jij dit nu iedere avond, een avondshow? Ik doe dit maandag tot donderdag. Tussen 9 en 12 door de week. Nou, hard werken voor de vaste luisteraar, dat begrijp je. Oh, ik ook. Super. Yes. Begonnen in Repeat of Niet, Alvaro Soler, El Mismo Sol. Ja, en dan. De Koopfrisjiks in de studio. Goedenavond. Yes, goedenavond. Hi. Wat een gezelligheid. Eén dag hebben we dus een zomerhit gemaakt. En daarom zijn wij hier, Kai, met de vraag. Of jij dat zou willen afspelen. Nou, ik wil eerst eens even weten van Rebecca en Floris. Van als je dat nou overkomt. Stel, want je bent met muziek bezig. En dan moet je opeens een zomerhit gaan schrijven, Rebecca. Nou, ik was een beetje overdonderd. Ja, kan ik me voorstellen. Ja, we zijn gewoon een beetje gaan kijken wat een beetje paste. Ja. Van wat ik zelf al had gemaakt en wat ik wilde. En ze zijn allemaal lief voor je geweest en dat soort dingen. Ja. Oh, gelukkig. Ja. En Floris?
Voor mij was het echt een heel nieuw avontuur. Ik ben helemaal in diepe gegooid eigenlijk. Ja? Ik had heel weinig ervaring met produceren. En Ruben gelukkig wel heel veel. Ik was eigenlijk meer bezig met draaien. We willen natuurlijk weten hoe de muziek klinkt. Mm. Hoe de zomerhits klinken. Ik stel voor dat we een soort van tussenwedstrijdje doen. Vinden jullie dat goed? Oh. Nog geen officiële uitslag. Maar okay, dat we zo meteen gewoon even aan de Q-luisteraar vragen van... ja, wat vinden jullie nou de leukste hit? Ja, yes, dat is een goeie. Loslaten. Nou, ik stel voor dat we daar dan eerst naar gaan luisteren. Goed? Ja, is goed. Cool. Even een stukje van jouw nummer. Door het raampje van de trein razen de bomen voorbij. Inderdaad. Ah. Maar. Ja. Nu, ja. Nu zijn wij aan de beurt, Floosje. Ja, dat gaat gebeuren. Jullie wel. We moeten wel echt met wat sterks komen nu. Ja, we moeten zeker met wat sterks komen. Komt-ie. Hey, you. Why so lonely? Take my hand. Let me guide you. Ja, ook even applaus voor Tico. En hij staat te glunderen ook. Ja, zo leuk. Geweldig. Ja, holy shit. Ja, ook lekker zeg. Is wel wat. Ja, verdorie, maar het is inderdaad wat jullie in het begin zeiden. Het is appels met peren vergelijken. Ja, ja. Het zijn twee totaal verschillende liedjes. Dat van Rebecca is natuurlijk een mooi, rustig. Ik zag hier al een sms binnenkomen. Een beetje Claudia de Breij stijl. Wow. Dat klopt ook wel natuurlijk. Ja, hoor. Nice. Dat klopt wel. Zeker weten, zeker weten. En Let Go, ja, dat is echt voor op de beach, in de club. Yeah. In de, ja, ook wel echt lekker met de voetjes in. Maar nu even de keiharde strijd. Want nu ga ik het vragen. Stel, als je zit te luisteren, welke zou je willen horen? Is dat A, loslaten, dan sms je A naar 9596. Of is het Let Go, dan sms je B naar 9596. En het mag natuurlijk ook gratis. En dat doe je dan via de Q Music app. Yes. Spannend. Ja, ik vind het echt best wel spannend. Nou, de stemmen zijn geteld, zal ik je vertellen. Oh. Wow, spannend. Het lag heel dicht bij elkaar, dat moet ik wel eerlijk zeggen. Eén nummers heeft 47% van de stemmen gekregen. Het andere nummer heeft 53% van de stemmen gekregen. En het nummer met de meeste stemmen, dat is deze. Heel vet. Ja, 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 ja. Oh my god, dankjewel, guys. Hij is wel heel vet, inderdaad. Maar ja, inderdaad, laten we ook nog even duidelijk zijn. Het is nog geen definitieve uitslag. En Rebecca, de reacties op jouw nummer die waren echt heel tof. Bedankt voor jullie komst. Ja, dankjewel, Kai. Ontzettend bedankt dat wij hier mochten zijn. Ja, ik vond het gezellig. En we gaan jullie zeker nog even volgen dan. Via nog één keer. Kook Fris Chicks op YouTube. Oké. Okay. Thank you so much. Super bedankt, Kai. Ik vind je echt een toffe peer. Ja. We blijven gewoon nog heel even hangen in de uitzending. Rebecca, wat zei je nou net? Ja, ik mag komen spelen in Utrecht. Wow, jij krijgt nu gewoon allemaal berichten binnen op je telefoon. Ja. Mensen die jou net hebben gehoord. Ja. Oh my god, je wordt gewoon uitgenodigd. Wil je bij ons komen spelen? Waar in Utrecht? Bij Venue. Nou, jongens, allemaal naar Venue. Yes! Nou, lieve Flo-Flo. Dit hadden wij niet verwacht. Dat hadden wij niet verwacht. Wij hebben toch een soort van winning team, een klein beetje. Ja, het is toch wel een lekker gevoel. Ja, toch? Ja. En het is gewoon dus op de radio gedraaid. Ik vind het waanzinnig. Ja, ja, het is een beetje onwerkelijk. Maar ja, heel gaaf. Jij gaat heel lekker slapen vannacht. Heel lekker, ja. Zo! Wauw, jongens. Gefeliciteerd. Dank je wel. Met de overwinning. Maar ik vind oprecht dat we eigenlijk... Het klinkt cliché, maar we hebben echt allebei gewonnen. Want ja, jullie hebben ook echt een heel mooi nummer.
vond het geweldig. En jij? Ja, ik ook. Nou, yes, dit is gelukt. Yes. Yes. Laat even weten in de comment welke track jullie het mooist vonden. Ja, hashtag Team Daisy, hashtag Team Jeske. Maar ik vind dat we eigenlijk alle vier keihard geslaagd zijn. Ben ik ook. Vergeet niet te abonneren op ons kanaal. En iedere woensdag om 4 uur komt er weer een nieuwe video uit. Tot volgende week. Doei. Doei. Doei.